Zo, hallo, daar ben ik. Vanuit de 2023 Hobby Beachy. En dit is het model de 450. De grootste van de drie. Want we hebben ook de Hobby Beachy 360 en de 420 al in een eerdere video besproken. Maar deze jongen die had je nog te goed voor ons. Nou, ik ga eventjes via de voordeur eruit. Want zoals je ziet heeft deze leuke Beachy serie een hele mooie achterartiesten in- en uitgang. Met een bovenklep die open kan. Een mooi rond venstertje. Onderdeurtje kan ook nog open. En op deze wijze. Dus je, hebt, je kan via de voordeur erin en de achterdeur eruit als het zou willen. Maar net hoe je leuk opgesteld staat. En ik ga je eens alles vertellen over deze wagen. Zo. Hatsjikidee, idee, daar zijn we. Nou, zoals je kan zien, Beachy. Een heel eigentijds design, een heel nieuw concept vanuit Hobby. Gebaseerd echt even weer helemaal terug op de tijd. Er zijn natuurlijk een hele hoop mensen die zich eigenlijk misschien helemaal niet kunnen identificeren met de huidige vorm waarin de moderne camper of caravan is gegoten. En op zoek zijn naar meer iets eigen, iets meer van wat past bij wat zij leuk vinden. Nou, daar heeft Hobby met de Beachy Line proberen te faciliteren. Hoe dat in elkaar steekt, dat hoor je wel. Het is gebaseerd, dus zoals je hoort, een beetje op het concept van de buscamper. Het zelf inbouwen en een combinatie ook weer met de voordelen van een lichte caravan. Goed, de buitenbeplating is van aluminium, glad aluminium. De bodembeplating van deze wagen is van polyester. Het leuke van de Beachy serie is dat ze super licht in gewicht zijn. Dit is de grootste van de lijn, weegt maar 822 kilo rijklaar. Kun je standaard beladen tot een 1200 kilo. Dus dan heb je nog bijna 380 kilo beladingsmogelijkheid. Nou, op een stalen chassis, mooie stabiel uitdraaisteunen. Stabiele steunen, zoals we dat kennen om de caravan mooi op de plek te zetten. Er zit een voortentrail aanwezig. Aan de ingangszijde van de Beachy, mooi groot zijraam, welke uiteraard goed opengesteld kan worden. Horretje verduistering aanwezig. Praktisch, misschien even te weten, hier heb je dus de stroomaansluiting voor deze Beachy. Toegangsdeur met een leuke bullseye raamvenster erin. Lopen we naar de voorzijde. Dan zien we het onderstel. Nou, we hebben hier een knot onderstel. Er is standaard op de Beachy aanwezig een stabilisatiekoppeling voor wat comfortabel rijgedrag. We zien een lekkere lange dissel. Nou, die dissel die kan benut worden door eventueel het plaatsen van een mooie grote aluminium opbergbox. Dan kun je nog wat meer bagage meenemen. Maar natuurlijk ook uitermate geschikt voor het plaatsen eventueel van een fietsendrager. Als je lekker actief wil zijn op je vakantie. Stevige rangeergrepen. Deze lichte jongen kun je natuurlijk met een beetje goede power ook lekker makkelijk op de plek plaatsen. En de toegangsdeur biedt ons een interieur met een zee van ruimte. En ook een zee van mogelijkheden om je eigen draai aan te gaan geven. Want dat is ook een beetje het idee met de Beachy. Het is geen caravan die al helemaal ingericht en kant-en-klaar is zoals je dat misschien zelf zou willen. Je kan hier echt even lekker je eigen ei in kwijt. Nou, alle Beachy modellen, zoals ook de 450, hebben aan de voorzijde een keukenblokopstelling. Nou, dat is met een gewoon eenvoudige koudwaterkraan. Mooie vierkante RVS spoelbak. Die is qua techniek ook lekker simpel gehouden. In de vorm van een verswatertank en een afvaltankje. Dus een heel kort recyclingcircuitje hier onder in het kastje aanwezig. Het stuk extra werkblad zou je even kunnen gebruiken. Bijvoorbeeld voor het plaatsen van een elektrisch kooktoestelletje. Of om gewoon lekkere salades en andere dingen in elkaar te knutselen. Koelkastvoorziening is in de vorm van een lade. En dat is een Dometic 38 liter, een hybride box. Die kan worden ingeschakeld op 12 volt en op 230 volt. Koelt als een malle, doet het echt lekker goed. En van bovenaf kun je zo je koude versnaperingetjes pakken. Er zit dus in die box zelf ook verwerkt een 12 volt aansluiting en een stopcontact aansluiting. Zo, en uiteraard voor onder het rijden even die transportsluiting. Nou, de bovenkabinetten in de Beachy serie die zijn uitgerust met deze open schappen. Je kunt daar natuurlijk zelf leuke kleurrijke boxen, kleding, dekentjes, alles in wegwerken wat je wil. Het concept is eigenlijk vrij flexibel. Er zit dit schuifsysteem op. Je kunt die elastiekjes op deze manier makkelijk verwijderen. En op die wijze kun je bijvoorbeeld ook, als je dat zou willen, ook heel makkelijk deze boxen, waarvan je er standaard een aantal van meegeleverd krijgt, in en uit kan nemen. Maar die er tevens ook voor zorgen dat als je het terugplaatst, de inhoud goed op de plek blijft. Je hoeft ze niet zo ver los te halen als ik nu doe. Maar ik laat het je maar even zien. Kijk, zo, hoppakee.
En we rijgen de boel weer aan elkaar vast. Zo. Volop bergruimte dus. Qua verlichting een grote ledstrip over de hele breedte. Mooi verlicht werkblad. En deze deur hier is onze walk-in closet. Maar je ziet, lekker basic. Kan je gewoon alles mee doen wat je wil. Ook hier is de flexibiliteit. De basis is aanwezig. Gewoon een goede brede ledverlichting. En een roede, wat haken. Doorlopende vloer. Er is een grote opbergkast met planken. Maar je ziet, die plankjes die zijn gewoon hartstikke los. Die zitten in een profieltje. Die kan ik zo wegnemen als ik denk, ik ga hier dus even wat anders van knutselen. Ik heb hier hele andere ideeën over. Het is zo omgebouwd. En op deze wijze hangen we het hele spulletje terug. Je kan deze ruimte natuurlijk ook gebruiken om een porta-potty neer te zetten. Een draagbaar toilet. Waardoor je even een privacy momentje voor jezelf kan creëren door het afsluiten van de deur. Wie weet wil jij wel je wetsuits hierin ophangen. Of je andere activiteiten, spullen. Nou, de 450 heeft dan ook naast het toiletopstelling nog een extra groot blok hier. Ook hier geldt weer, er zijn allemaal open schappen die middels van die grote boxen gevuld kunnen worden. Dus je kan hier lekker je kleding, andere voorraden en dergelijke kwijt. Eigenlijk al die vakjes kunnen gevuld worden met die mooie opvouwbare boxen. Maar dan kun je natuurlijk ook zelf leuke creatieve ideeën op bedenken. Dan vind je hier nog wat lichtschakeling, USB stopcontacten, nog een 230 volt stopcontact. Kijk, en hier zien we dat hele concept wat zo doorloopt. Nou, moet je voorstellen, met allemaal wat leuke itempjes, bloemetjes, plantjes, dingetjes, creëer je gewoon echt jouw sfeertje, zoals je dat graag zou willen hebben. Waarom bijvoorbeeld kiezen voor de 450 en niet voor de 420 of de 360? Ja, dat zit hem eigenlijk in deze giga zitgroep. Oftewel, als jij een gezinnetje bent en je bent met z'n vieren, misschien als je heel erg knus ligt wel met z'n vijven, dan is dat hier prima mogelijk. Want we hebben het over 2,40 meter lengte. 2 meter is het zo overbreed. Dus je hebt eigenlijk als je dwars slapen, wat het idee in basis is, heb je dus 2 meter bedlengte bij 2,40 meter breed. Als je het in lichtdelen bekijkt, zijn het eigenlijk 4 kussen elementen. Dus officieel gezien is het een 4-persoons slaper, maar het is een riant bed als je hem opmaakt. Het opmaken van die bedden, dat gebeurt uiteraard doordat die tafels, die vormen een basis wat betreft de bedbodem. Daar komen deze rugkussens vervolgens bovenop te liggen en daar komt deze lekker comfortabele topper weer overheen. Ik demonstreer dat in een van onze andere video's, dus kijk even hierboven als je nieuwsgierig bent hoe dat er dan uitkomt te zien. Maar goed, mega zitgroep, dus die 450. Je kan hier echt wel met 8 man even lekker feestje houden, lekker biertje drinken, wijntje drinken. Of natuurlijk gewoon lekker met elkaar het gezinnetje en zijn spelletje spelen. We hebben een lichte living. Dat komt door het mooie grote dakvenster wat erin zit. Het midi-heki dakluik heeft hier zo'n slingerbediening. Dus ik kantel hem open. Ik laat de boel lekker doorwaaien. Laat die zeewind maar even goed de ziltige lucht naar binnen komen. Uiteraard, verduistering. Horretje is erbij aanwezig. Het zijn van die leuke... Oh. Kijk, zie je al, hè? Daar beginnen de dronkenmanse kunsten. Leuke pendellampen aanwezig, die je natuurlijk eenvoudig op deze manier even in de, ja, laten we zeggen, hè? Meer intieme setting kan creëren. Of als je natuurlijk gewoon goed bouwlicht nodig hebt, dan hang je ze weer naar boven toe. Zo simpel gaat dat. Praktisch gezien, heel veel voordelen. Tafeltjes zijn super licht, dus hup, je knikkert ze zo naar buiten toe als je lekker buiten wil zitten. Heb je heel veel bergruimte in, kunnen de kinderen lekker spelen. Of je kunt natuurlijk misschien wel je mountainbikes, andere grote spullen die je mee zou willen nemen, naar binnen toe rijden. Kan natuurlijk via die gigantisch grote achterdeur gemakkelijk. En vervolgens sjor je de hele bende aan de vloer vast. Kijk, hier grote ogen aan weerszijden. Een paar spanbanden erbij en je neemt je inhoud goed vastgezet en al mee. Praktisch gezien, qua ventilatie is er hier wat van die rugschotten, dat je goede ventilatie rondom je banken houdt. Er zijn wat organizers hierachter zo aanwezig. En even kijken, wat wilden we verder nog weten van deze uitvoering. Ja, volgens mij heb ik denk ik al heel wat verteld. Het raam wat we hier hebben zitten is eigenlijk dubbel uitgerust. We hebben hor en een verduisteringssysteem. Maar als je het natuurlijk een beetje sfeervol wil maken, dan creëer je hier gewoon even, hoppakee, een mooie vitrage ervoor om wat meer privacy te creëren. Goed, ik heb denk ik best wel een leuke indruk van deze caravan kunnen geven. We nodigen je uiteraard altijd van harte uit bij ons in de showroom in Almere om hem eens goed te komen bekijken en lekker in die vakantiestemming te komen en jouw creatieve ideeën te horen. We zien je snel.